Ook u, wanneer u al deze dingen zult zien, weet dan dat de tijd nabij is voor de deur. Maneira Jesús avisa de Mateo 24:23, portanto também, agora porta mira tudo quanto está passando, mira já este está chegando. We zien om ons heen dat de tekenen zich vervullen. Estou mirando los dos y cosas, ese ya no está sucediendo, está pasando. Dit laat ons zien dat de komst van de Heer dicht nabij is. Está muy próximo, de venida del Señor está cerca. Daarom is het voor Gods volk in deze tijd noodzakelijk om het woord niet oppervlakkig te lezen, maar ernstig te bestuderen. Está perfeito, está importante para nós, é palavra de Deus, não arriba, sino um rompicelo profundamente. De schrift zegt zelf, uw woord is een lamp voor mijn voet en een licht op mijn pad. Psalm 119. Palavra de Deus capita, não palavra não lápida, luz para o caminho, Wat wij daaruit kunnen halen is, zonder dat wij het woord van God lezen, dwalen wij in duisternis. lo que nos pasa acá fora, sin a palavra de Deus, nós igual de escuridão. Alleen door Gods woord kunnen wij onderscheiden wat waarheid is en wat misleiding is. Somente com a palavra de Deus, nós podemos distinguir isso é verdade, isso não é verdade. Jezus waarschuwt daarom ook in Matthäus 24 vers 4 tot en met 5. Pas op dat niemand u misleidt, want velen zullen komen in mijn naam en zeggen, ik ben de Christus. En zij zullen velen misleiden. Está presente a pista de Mateus 24, que não para morrer, não caia, não rompe no e caia, não. Daarom moeten wij de geschriften onderzoeken om te zien of de dingen die wij in de wereld bijvoorbeeld zien gebeuren ook werkelijk zo zijn. Está presente, nós temos que estudar a palavra de Deus para estudar que coisa está passando no mundo, está verdade, sim ou não. De Bijbel is geen zwaar boek, maar een bron van vreugde en kracht. A palavra de Deus não só um pouco estudar, sino um pouco estudar para nós alegria e paz. Jeremia zegt, toen uw woorden gevonden werd, had ik ze op, uw woord. Was mij tot vreugde en blijdschap van mijn hart. Jeremia 15 vers 16. Jeremias 16, uma palavra arranha, uma palavra esse mensagem de alegria. Paulus herinnert ons, alles wat eertijds is geschreven is tot onze onderwijzing geschreven, opdat wij door volharding en door de vertroosting van de geschriften hoop zouden hebben. Romeinen 15 vers 4. Paulo está falando de Romanos 4, nós somos anos para nós, para nós ser filhos de Deus. Ellen White beschrijft in Early Writings bladzijde 37, de tijd is bijna voorbij. Wat wij jaren hebben geleerd, zullen anderen in enkele maanden moeten leren. Semana quarta pista desse do que nós tinha de era ordenando vai tinha de par de luna. Dus het betekent, broeders en zusters, dat we nog een kleine tijd hebben. Dat de tijd kort is, dat wij Gods woord nog goed en grondig kunnen bestuderen. Want we weten, toen Satan 40 dagen met Jezus, hij at niks. Wat zei Jezus? Er staat geschreven. Zo zal Gods volk ook op de proef worden gesteld. En zo zouden wij ook, niet door onszelf, maar door middel van de Bijbel moeten getuigen. Ok, maneira que eu vou usar, no que não precisa de tempo, tem quanto tempo que não está, vai ser de maneira que eu vou tentar, de 40 dias, assim também nós vamos tentar. É tempo que precisa pouco tempo para estudar a palavra de Deus. Dit laat ons zien hoe dringend hoe dringend het is om nu onze wortels diep in Gods woord te slaan. Ok, aí ele está,
Alleen zo kunnen wij staande houden in de tijd van beproeving die nu voor ons ligt. Assim não solamente nos prepara para a costa culopini de tempo aqui. Geliefde broeders en zusters, we leven in een tijd dat Gods woord meer nodig is dan tevoren. Minha irmã estimada, nós estamos vivendo de um tempo, caminha com nós, tem que estudar a palavra de Deus mais que nunca. Het woord is onze licht en onze kracht en onze hoop. A palavra de Deus está é luz e nos força e nos esperança. Laten wij daarom niet tevreden zijn met op het oppervlakkig lezen, maar de Bijbel grondig onderzoeken. Pensei, não conformarmos nós mesmos com ler a palavra de Deus assim rápido, sino que nós também diep dentro para nós sinha. Biddend en nederig, zodat wij standvastig blijven in geloof en voorbereid zijn op de komst van de Heer. Lá nós está humilde e reza de humildade para assim nós pode preparar para a de dos venidas de nosso Senhor Jesus. Jezus zegt, en zie, ik kom spoedig en mijn loon is bij mij om aan ieder te vergeten zoals zijn werk zou zijn. Openbaring 22 vers 12. Revelación 22, 12 avisa, também está vindo pronto e também com minha recompensa para vir cada conforme na obra. Mogen dit ons aansporen om dag en nacht het woord van God te onderzoeken, zodat wij klaarstaan wanneer hij komt. Laga a palavra aqui estimular-nos para nós estudar a palavra de Deus de dia e de noite, para assim nós podemos preparar-nos mesmo para a de dos venidas de nosso Senhor Jesus. Aceita, amém. Amém. Nós estamos agradecidos ao nosso irmão Jaden. Deus siga bendicionando ele. Dank para sua parte. We bedanken onze broeder voor dat bemoedige woorden van inspiratie en tot woorden die ons laat ons denken. Dat ajuda-nos para nos pensar quando nós temos que estudar para Deus profundamente. Agora que nós estamos cantando um par de canticas, um momento. Vai cantar para alabar nosso Senhor Jesus. Nós também canta e cantica para 474, toen nummer die nos Christo. Laat ons laten para, laten we even opstaan. En toen ons bekend met volle borst. 474, toen nummer die nos Christo. We moeten de naam van Jezus aannemen. Nós tinha? Ok. Lá nós Tu nombre dinas Cristo, de esa dolor, le do una boa alegria, le do una más amor, nombre bueno que bon, alegria para nós tu, bon, oh que bom, esperança de nós, tu mano de nós Cristo, Pai escudo foi se botas de tacho, ya me den oração. No more born, oh que bom, alegria para nós. No more born,
bom, oh que bom, alegria para nós tu, oh bom, oh que bom, esperança de nós tu, su nombre, láganos tu rodilla. Corona el rey de reina para entera eternidad. Oh, que bom, esperança de nós todos. Yeah. Cristo da nossa esperança é o único que pode ajudar-nos. Nós também cantar 526 para sobra eta viva. 526. Jesus está na vida e está viva para sempre. Danke Deus que está viva. Porque assim nós também estamos vida. Ok. Nós todos canta com ânimo. Dios la manda, suyo Jesús, para estimar y perdonar. Él a morir para mi salvación, un gran vacío mostra na vida eterna, na vida eterna, me deu futuro, na vida eterna, me entendemos, me sacou Jesus, tiene futuro, y de Jesús nos pide que llama valor, dulce de ti. Yo chiquito, sin ti ego, soy orgullo, más grandita, es seguranza, cuello por vencer ya con la vida eterna. Sobra aqui com na vida eterna, me deu um futuro, na vida eterna, me tentemos, me sacou Jesus, dele futuro, e su valor. Danke Deus que nós temos futuro de Jesus. Nós também cantamos nos últimos 430, gozo de Jerusalém. 430. De gozo está hora e de nos chega 30 de Gran Jerusalém. Ok, nós tínhamos. Oh, cuánto gozo lo vinti, ora obrero nanuni, treciendo fruta tu lo vi, de Jerusalén novo. Gozo hopi, gozo nos lo ti, gozo unda, gozo no tin fin, gozo cerca de ata,
canción nos tú lo cantas, nos redentor alaba. Gracias a Cristo ta duna de Jerusalem novo. Gozo pi gozo nos latin, gozo unda gozo non ti fin, gozo cerca di ata pe obrero nanuni, gozo ran puro tawardanos, hopi masyonan bon traha, cual Cristo mesa prepara de Jerusalem novo. Gozo y gozo nos latin, gozo unda gozo no ti fin, gozo cerca di ata pe obrero nanuni. Dank je Romana, we staan Porto maar asientos, jullie mogen zitten. Dankjewel, dankjewel. Ok, vai nos acaba agora aqui com nós Sabascon. Assim que nós estamos preparar para Eradins. Sim? Ok, prometo com nós. Nós está pedindo sim? Nós está pedindo diácono não para passar para diante para recolher a ofrenda. Nós podemos cantar planta turmainta. Se não está errado, está 400. 369, planta turmainta. Tem ofrenda para guardar recolher? Nós podemos cantar. Nós podemos planta turmainta, turba pansimia, planta ebetnanam, pavohayanam. Hora de cosecha, lobo está contento, para nos turbar juntos en eternidad. 13 frutanan, para nos turbar juntos en eternidad. 13 frutanan, para nos turbar juntos en eternidad. Planta de secura, planta de llovida, ay no tiene miedo, Pai bestiará. Tempo de cosecha, lobo haya fruta, para nos turbar juntos en eternidad. 13 frutanan, para nos turbar juntos en eternidad. 13 frutanan, para nos turbar juntos en eternidad. Ok, la nos tenemos palabra de oración para nos agradecer Dios por ofrenda, ¿no? A nos reza. Nos está la reina del cielo, nos está llamado danke Señor, para tu cosas que vos nos. Nada no te pertenecemos, pero todo vos regalarnos. Y aquí nos trae algo para ofrendar a vos Señor. Bendicionar tu eres no aduna, y es una que no por aduna, que vos bendicionar de una manera u otra, para el próximo día por una. La que ofrendan aquí por ayuda para igreja por crescer, para evangelho por crescer. E quando os possível,
de dia cultura Rendenam hanya sa di mensaje. Danke, Senhor. Nós mencionamos um nome também que está dirigir ou está conta esse aqui, o poder na sabedoria e bendição. Nós está pedindo em nome de Jesus. Amém. Aí chega o momento para nós começar nos erradins. Story. Me está pedindo gente palanta para nós começar a cantar cantica 330 awe me quer consagrar. Tanto é irmão Steve 30 330. Awe nós temos que consagrar nossa vida na Jesus. Nós tudo tinha? Ok. Nós vai cantar. Awe me quer consagrar mi gente na mi Señor. Pa su mano me guía, pa quedar en su amor, pa quedar en su amor. Y mi piana derecha, pa servir de amor. Y mi voz la que canta, canto a mi Salvador, canto a mi Salvador. Y mi lena derecha, pa mo amor na por cantar. Dormi bien por tu me, nada me quiere tener, nada me quiere tener. Dormi tempo me quiera consagrar na boa altar. Y mi pensamento tu emplea para honor, emplea para honor. Toma Dios mi voluntad, ya en nota de mi más. Y toma mi corazón, para no servir mamón, para no servir mamón. Amén, hermana. O Dios por bendicionarnos, o Dios ayudarnos para nos servir y no Satanás. Esta la que aposta por hermano Stephen. Ok, muito agradecido, irmã Alba, por dirigir o serviço de canto, nós prosseguimos numa. Era ponto para mim, ministério de tradução na holandês. Moet er vertalen zijn? Ja? Nee? De broeder zegt van ja. Vertalen. Ah, ok. Bom. Lá nós fazemos palavra de oração. Laten we in gebed gaan. Ja, nós começamos. Nós vamos cabeça. Laten we eerbiedig zijn. Dada de amor, danke Senhor, ave merdia. Lieve, Sim, lieve Vader in de hemel, sim. vandaag vanmiddag Por três nós juntos que não ave para nós por adorável e alabável de espírito e verdade. dat u ons bij elkaar hebt gebracht om u te loven en te prijzen in waarheid. Agora que nós também abrimos a palavra, guia nós de dia, tata. Nu dat we uw woord gaan openen, we vragen uw begeleiding. E também para o Espírito Santo por usar-me e nosso irmão Alba também.
Dat de Heilige Geest ons allebei kan gebruiken, assim é que o mensaje por llega. zodat het boodschap kan naar voren komen. Tudo lo que vou querer para mi papi, Senhor, põe assim na minha mente. Alles wat u wil dat broeder Steven spreekt, dat u in zijn gedachten kan erin zetten. E lo que não te mister, legami no papel. Dus wat niet nodig is, dat het buiten blijft. Nós te pedimos, Tata, com guiança do Espírito Santo, We vragen de leiding van de Heilige Geest. em nome de nosso Senhor Jesus Cristo. Amém. In de naam van onze lieve Heer Jezus. Amen. Amém. Bueno, nós está contente um dia mais, nós chega de casa, Senhor, ave. We zijn nogmaals blij dat we in het huis der Heren zijn. Se nós podemos compartilhar junto. Zodat wij samen kunnen met elkaar delen. Oké. Kiko eigenlijk de idee die het ministerie aqui. Eigenlijk, wat is het idee van deze ministerie? Oké, dus we hebben nos offline poner assim aqui. E objetivo nota maneira qualquer outra igreja. Oké, laten we het zo neerzetten. Het doel is niet hetzelfde als zogenaamde andere kerken. Oké, lo que nós queremos de dia tá preparar ainda. Wat wij erin geloven is om mensen te voorbereiden. Juist, panang por também vira uno por hibe evangelio. Zodat hun ook één worden, zodat ze het evangelie kunnen brengen. Juist, meneer nós mira awe, hobby maneira Jaden. Zoals wij vandaag zien, net als die jongeman Jaden. Zie, dus Surumang também te bini, Joshua. Straks zal zijn broer ook komen, Juist. Joshua. Ideia tá panang por seguir train para despenar vira evangelista nan grande para Deus. Het idee is dat ze blijven oefenen, zodat ze grote evangelisten straks worden. E junto com outro hobby nan, outro ende grande nan também. Assim nós vira fuerte den Senhor. Zodat niet alleen de jongeren, maar ook de ouderen kunnen sterk worden in de evangelie. Correto. Dus nós não te queremos ding gente só estilo de show, pero junto nós te vive over aqui de land. Wij geloven niet dat één persoon de show steelt, maar dat wij allemaal samen het woord van God gaan verkondigen. Ok. Bueno, bem back het tema Samson e Dalila. En Quem te mula mulina? teruggekomen naar het thema Simson en Dalila. Wie is degene die de Molen die de draait. molen gaat draaien? Die de Oké. molen gaat draaien. Dus nós te vai estudar sei awe ding escritura. Ons bij ding e wees nang capítulo 3. Dan gaan we dat bestuderen. Dan gaan we zoeken dan in rechten. Juist. Rechteren, ja, sorry. Ok. Rechteren, even. Juist. Ik E ook primeiro segundo nós te parar na e primeiro nang e tem mi primeiro na. Primeiro segundo nós te parar na juez nang 3 versículo 1. Als we kijken in Richteren 13, Sa wari ba Vers pantalla? Sa wak murato riba pantalla. we kunnen even hier op de schermen kijken. Camino se mira 2 Coríntios 6, 4 tegen 7. Dan zien we ook 2 Korinthen 16. 6, 14 tot 17. Permite que e texto nang e persona me police. En een Bijbel. Ja, kunnen Kun je jullie nog zelf zeggen? in jullie Bijbel lezen. Juist. Dus het is nou universo mes que yugo desigual, com incrédulo nang, pa sombra que compromisso, justiça tem com injustiça, e que comunhão luz tem com escuridade, of que harmonia Cristo tem com belial, of que com creyente tem comum com incrédulo. Dat is in het versículo 17. Você sale for de mim de nang e separamos o mês. Senhor da bisa e no místico lo que tem puro e lo me recebimos. Ok. So Deus aqui na está mostrando nos Kiko. O mês tem separação. Dus wat laat God hier zien in 2 Korinthe 6, 14 tot en met 17, dat er moet een scheiding komen. E de lo que entre injusticia, justicia, of vice-versa. Dus tussen onrecht of recht. Of Yes. andersom kan ook.
Correcto. Dus esse nós também wak awe, kiko a passa dinge tempo di Samson. Dus dat is wat we gaan kijken, wat is gebeurd in de tijd van Simson. E qual les na nos posaka awe. En welke lessen kunnen we eruit halen? So claro, Samson a biba tela muri. Dus het is duidelijk dat Simson heeft geleefd tot hij is ook overleden. Pero 10 princípio nan dinge capítulo aqui que ta aplica para nos awe den 2025. Maar er zijn principes in deze hoofdstuk die tellen ook voor ons de dag van vandaag. Ok, versículo 1 de Bisa, ding Westranges 3. In Richteren hoofdstuk 13:1 kunnen we in onze eigen Bijbel lezen. Awor e yunan di Israel Westranges 3, vers 1. No, is answer. Richteren 13:1. Ja. E de Bisa, awor e yunan di Israel a volve a si maldad den Bisa di Senhor. Assim que o Senhor a entreganan den man di e Filisteonan pa quanto 40 anos. Ok. Dus kiko te motivo di conawardo entregar de man de Filisteonan. Wat was de reden dat ze hun werden in de hand der Filistijnen gegeven? De Bijbeltekst is klaar pa motivo di nan kiko maldad De de Bijbeltekst- Bisa di Senhor. De Bijbeltekst zegt het duidelijk, komt door hun kwaad. Was kwaad in de ogen der Heren. En toen Bisa pa 40 anos. Não verdade? En ze zegt dat het ging door 40 jaar. E nós agora bekri wat tempo di Moisés também de mesmo cos. Als we gaan terug in de tijd van Mozes was hetzelfde. O pueblo também está em esclavitud. Dat het volk van Israël ook in slavernij waren. De man de Egyptianen. In de handen van de Egyptenaren. E também Moisés me trabalhou 40 anos no deserto. En dat Mozes moest ook 40 jaar in de woestijn gaan. Vim para liberar 40 anos no deserto trove. En om het volk van Israël te bevrijden ook 40 jaar in de woestijn. Dus 40 anos representa geração. Dus 40 jaar betekent een generatie. Dus Deus, lo que Deus quer hacer está limpia a geração. Que Ja. geração limpa, nova, como serviele. En wat God wil is de generatie schoonmaken. Dat deze helemaal schoongemaakt wordt. Dat ze kunnen hem eren en dienen. Ok. Dus Kiko Deus prepara a para liberar o pueblo aqui. Dus wat heeft God voorbereid om deze volk te bevrijden? Versículo 2 tegen 5. Laten we versen 2 tot en met 5 lezen van Richteren 13. Dus Senhor, ito bisa tava ti hamba di Zora, di família di Danita nang, utava ta yama Manoa, e sua esposa tava ta, escucha boa palavra, steril e no arranha you. Anto e ángel di Senhor aparece na emoeia bise, mira aqui, bo ta steril e no arranha you, mas logo concebi e duna luz no you amber. Peseanto tuene kidou, pabano kiko, bebe binha, ni bebe bebida sterki, ni come nada impuro, pa sombra, mira logo concibi e duna luz na amber, e na barra lo no passa riva su cabeça, pa sombra e mucha lota nazareno, ok? Pa Deus for di dembarica di sua mama, ok? E ele começa a liberar Israel voor die man die e Filisteën. Ok. Dus, kiko Dios la gananse para Israel, Wat heeft God laten geboren voor Israël? libertador. Een bevrijder. Que bem liberando voor die opressor, de caso que Filisteën. Dat hij zal hun bevrijden van de Filisteën in dit geval. Ok, quem é assim nos corda riba de or nos tem de palavra na aqui. Aan wie laat hij ons denken als we deze woorden horen? Pareja que estava tá no por aí, Ja, degene die geen kind kon krijgen. pero toch Deus é ángel de aparecer na dia e te deu mensagem que lo é you.
Maar toch komt die engel en geeft de boodschap door dat ze toch een kind zal krijgen of baren. Y después ito bisele ko tiniki boting di come di tal forma pa eu aqui quero com força. En dan vertel aan die persoon ook dat ze moet op een bepaalde manier, op bepaalde eten nemen, zodat het kind goed kan groeien. Quem não se corre baje? Aan wie denken we dan als we dit verhaal horen? Oké, nou Samson met de die. Dit is, Sande dit is bisele. Elisabeth en Zacharias. aha. Wahanya. Elisabeth en Zacharias. Oké, quem na aya? Wie hebben ze Bautista. gekregen? Yes. Oké. En Juan Bautista. Ja, Johannes de Doper hebben ze gekregen. Que man, wat mira in mesum kos, karamo nanta pokum poranya you, nanta die edad kaba. Dus we zien hetzelfde patroon. Hun konden ook geen kinderen krijgen. Juist, pero toch e angela parecen nang I aduna na mensaje ko loyan you toch. En toch is de engel gekomen en hun de boodschap gegeven dat ze toch Turdos. een kind zouden krijgen. Turdos tawa de Joamber de caso e. En de twee gevallen waren allebei jongens. Turdos tawa de primogenito. Allebei waren eerst geboren. Correcto. Y finalmente turdos te un tarea especial. En allebei hadden een belangrijke, niet belangrijk Missie. boodschap, taak. Ja. Tak, ja, juist. Que me eure e finalmente, no se mire en Juan 17, oh sorry, Juan capítulo 1 versículo 7 y versículo 17, vos poder ser tranquilo na casa. En Johannes hoofdstuk 1. Sí, Nee, dat is Lucas. sí, sí, Ja, Lucas 1, 7 en 11 tot 17 kunnen jullie dat verder thuis lezen. Oké, dus het is similar eure en enhancemento de Samson, de caso que tambe Dus, Juan Bautista. dus is het bijna hetzelfde in het geval van Simson. Dus het verhaal van Johan de Doper en Simson zijn vergelijkbaar. Juist. Agora, dus, den tour dos caso, nota bom, den tour dos caso, Dios aduna en mama dieta speciaal. Dus in alle twee gevallen, God heeft aan de moeders een speciale boodschap gegeven. Oké, dus, de otra palabra, angel de bisa Elisabeth, of de caso que, mama di Samson, Dus in alle twee gevallen zegt God tegen Elisabeth en in dit geval tegen de moeder van Simson. dus que no perdone kikuta, sino nota qualifica para liberar Israël. Dat ze hun kinderen geen zomaar dingen moeten geven, anders zou hun niet kunnen kwalificeren als de bevrijders van Israël. Correcto, entonces tampoco si Juan come kikuta en no por preparar camino para el Señor. Zoals als Johannes dingen zou eten die niet waren beschrijven zoals God had gezegd, dan zou hij niet de weg voorbereiden. Oké, dus de otra palabra, wat mira que el reforma pro salud, dat we kan junto que mensaje de liberación. Dus we zien dat de reform qua gezondheidsreform loopt samen met de bevrijdiging. Correcto, so si no de nota de capacidad mental per recibir instrucción y guianza de Dios. Dus als een persoon niet capabel is om de instructies van God te ontvangen en te doen. Oké, vamos a con cita aquí, riba pantalla. Laten we een citaat hier op de scherm zien. Aí, wat is el versículo aquí. Maneira nos ponotele, Juan, tenemos Juan. Westland 3, 4. We kunnen Richteren 13, 4 en 14. Oké, camina Dios doen e ordo que tengo come. Waar God de opdracht gaf wat ze moeten eten. Oké, entonces, laten nos que cita que de vin después. Ja, als niet riba pantalla. Wat que de visa ginana. Jullie kunnen dit allemaal lezen. Correcto. Dus, het visa e princípio nan di salud a guardo na para preparar un pueblo para a venida de Jesús. Het visa mi aguardo mostrar que e reforma pro salud
branch eigenlijk de obra grande, de qual tengo fet e pueblo pa e segundo venida de Dios. So esta visa esta sina cerca, esta conecta com o mensaje de tres ángeles, mescosco e man ta pegar com e curva. Ok? Dus, esta visa ne parte verde. But the Lord will not come, dus Dios lo no vem para castigar transgressões de mandamento, sin prome manda mensaje de despertamento. Ok, so, kita mo sa nosa ginang, Wat laten hierboven zien? o segundo nós está preparar para Jesus su pronto venida, Terwijl wij ons voorbereiden voor Jezus' wederkomst, tanto nós começamos a nos preparar, nós temos que ir também o mensaje de reforma por saúde. zoals wij en degene die wij aan het helpen zijn, aan het voorbereiden, wij moeten hun brengen naar de boodschap van Jezus. Wakta engano, Bijbel dice nos ding Revelación 2:9. In Openbaring 12:9, dat Zie we het. moeten, we moeten de mensen brengen naar de gezondheidsreform volgens Jezus. Sí. Ante ora ding Revelación 2:9, de bisa que o diablo ganha inter mundo. In Openbaring 12:9 wordt gezegd dat Satan zal de hele wereld voorliegen. E ding Revelación 3, de bisa que ele ganha por meio de milagre. En in Openbaring 13, Satan zal de mensen voorliegen door wonderen te verrichten. Sí, e de Mateus 24, de bisa que hasta e eleginan por guardo ganhar se possível. In Matthäus 24 wordt gezegd dat zelf de gekozen zullen zelf voorliegen worden door Satan. Sí. Dus de otra palabra, en mente, nos mente na meseta, las visa, bright pa capta lo que está de Dios y lo que no está de Dios. Met andere woorden, onze hersenen, onze gedachten moeten op een manier zijn dat wij kunnen kijken of aannemen wat van God is en wat niet van God is. Kunnen we verschil zien. Correcto. Pues di con engaño também te sina cerca de verdade, que quase we não pode distinguir. Omdat wat de leugen zo dichter bij de waarheid is dat je kan bijna het zelf niet zien. De pessoa nos mente não, necessita limpi para capta of melhor visa para escuta e voz do Espírito Santo. Daarom onze gedachten, onze hersenen moeten schoon zijn, zodat wij het stem van God kunnen luisteren. Juist, pessoa não te por nada, meu irmão, estima inimigo de zorro, pating, turcos para dar nos mente. Daarom is niet voor niks dat de duivel heeft van alles om onze gedachten, onze hersenen kapot te maken eigenlijk. Então, se é saco é por, nós visa por stroba nos mente, de pensa claro. Omdat hij weet, als hij kan onze gedachtenis of onze hersenen storen om goed te kunnen nadenken, Nós não podemos escutar a voz do Espírito Santo. dan kunnen we niet luisteren naar het stem van de Heilige Geest. Você também sabe em Isaías 30, versículo 29. Omdat hij zegt in Jesaja 30, vers 29, Sorry, vers 21. vers 21, sorry. Ele diz, Boreia lo tende palavra atrás de você bisa, e saque te caminho da cana de enje, que ora você subir na mandrete of na marobes. Dus, Boreia lo tende palavra atrás de você bisa. Dan kunnen we lezen in Ja. Jesaja 30, 21. 21. Sim. Dus Senhor, e bom me está capaz para escutar e voz do Senhor. Je moet de capaciteit hebben om de stem van de Heer te luisteren. Você a mente não me está limpi. Daarom moeten de hersenen schoon zijn. En toen we samen in Lucas, bang kom je in Lucas 4. Laten we gaan in Lucas 4. Dus 4 wat é promê, of me avisa, se me pôr com rato, lá me wak. Não. Bang Mateus 4. 4 wat é promê tentação de Jesus. Laten we naar Matthäus 4 gaan en laten we kijken Vers wat 3. was de eerste beproeving van Jezus. Ons tinana, Mateus 4, versículo 3, 4 wat é promê tentação que o inimigo a vinco ne.
riep Jesus. Wat was de eerste beproeving van Jezus? Mateo 4, versículo 3. Matthäus 4, vers 3. Ha. Sí, matendele. Juist, comida. Die kon Romanen te Wat keren. was het? Dat was eten. Dat Oké. was de eerste beproeving. Die kon Romanen te keren com Jesus misra of esse tava te promet tentação de Jesus. Waarom denken jullie broer en zuster dat het was de eerste beproeving voor Jezus? Ja. Oké, wat Oké. zuster heeft gezegd. Jezus had 40 dagen niet gegeten. Hij had gevast. En toen kwam Satan precies op dat moment dat hij honger had. En dat is precies ook met ons. Volgens wat zuster zei, dat de maag is opvoeding van de hersenen. En volgens de medicijnen, Ja. medische wereld, de maag voert de hersenen. Okay. Nasi bom. Pero die kon Jesus misra passa dingen se promet. De vraag is, maar waarom moest Jezus eerst door die beproeving doorgaan? Ja. Ja. Ja, oké. De Oké. zuster zegt dat zo werd ook Eva door die beproeving gegaan. En zo is Adam ook gevallen. Dus als wij de appetiet of de eten, de verlangen naar eten kunnen doorstaan, dan kunnen we alles doorstaan. Ja, dat de mensen, wat er gaat eerst is eten. Appetiet, Ah, juist. de appetiet. Stoom. Agora, dus de outra palavra, Jesus misra vence camina Adam a falha. Dus met andere woorden, Jezus moest overwinnen waar Adam was gevallen. Dus Jesus estava é segundo Adam, Jezus was de tweede Adam. e misra pick up camina e prome Adam a cai. Hij moest alles weer laten opstaan waar Adam was gevallen. So agora bom se pa diabo se e pora vence Adam, dinge punto aí, de imperfeição, e po vence tu rende. Dus voor de duivel, als hij kon Adam in zijn perfectie laten vallen, dan kon hij allemaal laten vallen. Ok, wako. Laten we even kijken. Ito bisa sineki. Cristo estava a sa, maneira se mirar para pantalla, Cristo estava a sa para de tal maneira e porting sucesso para hiba e plan de redenção. Para dilante e mestre começar e obra de redenção de gente caminha e ruína a começar. Adam a cair ribe ponto de apetite. Você mirele? Hebben jullie het gezien op het scherm? Dus inanang itingo pick up kwe batuta sige kune. Dus daar moest Jezus alles oppikken om verder te gaan. Juist. En toen wist ik nang e prometes estava daribe mes punto caminho Adama faia. De eerste beproeving was dezelfde punt waar Adam was gevallen. Dus estava da dori tentação com ela adresse e tentação de apetite. O Satanás a vence parte grande de humanidade, e raça humana com ele. Dus ja, oké. En his succes had made him feel, dus het succes die Jesus als je sinti,
que control que dat ding riba planeta kai aqui tava da denso man dus diabolo sentie o esse mi vence tu rende dinge ponto aqui pero Cristo but in Christ dus den Cristo ela é o único que estava capaz de resistir e ela larga o campo de batalha aqui como que a conquistar. Dus ela conquista of ela derrotar o inimigo aqui in het campo de batalha aqui. Dus Jezus heeft Satan overwonnen in deze oorlog eigenlijk. Ja, en dit is dus panos mira man estima el libertador nan verdadero libertador nan. De echte bevrijders Of qualquer único tem que preparar o mundo para a segunda venida de Jesus. of wie dan ook, die moeten gaan mensen voorbereiden voor de wederkomst van Jezus. No por skip e obra de reforma pro saúde. Kan niet de gezondheidsreform overslaan. But tinko passa dinge prova para vencer pro me. Je moet door die beproeving doorgaan, zodat je kan als overwinnaar naar buiten komen. Dus avendier nos punto nos mesta di con nos noting éxito dinge over de Dios. Omdat we vragen onszelf de dag van vandaag, waarom hebben we geen succes in het doen van het evangeliseren of het delen van het woord van God? Correcto, dus nos que saquene voor die Babilonie, no te verá? Omdat we willen mensen uit Babylon eruit halen, Tresinang para formar parte de Dios su pueblo. brengen naar de kerk van God, zodat ze ook Deel kunnen zijn. deelnemen aan Ja. in het volk van God. Pero na primeiro lugar, acepta Cristo como un único Salvador. En in de eerste plaats Jezus aannemen als hun enige redder. Worden justificar, perdonar. Rechtvaardigd door Jezus. E também dentro do processo de santificação. En ook door het proces van heiligdom Ja. naar binnen gaan. Heiligen. Ok. Juist. Ja. Pero Heiligen. atrovemos não por skip e primeiro passo. Maar, zoals ik het zeg, we kunnen de eerste stap niet overslaan. Qual da Kiko? En welke is die? Nós temos que dominar o apetite. We moeten macht hebben over de appetiet, over, ja. Ja. Ja, nós temos que passar. Overheersing hebben over de hongersgevoel, ja. Wak, passo wak, escucha bom. E reforma pro saúde não te toma lugar de mensagem de Etresangel. Het gezondheidsreform neemt geen Plaats van die. plaats in de drie engelen boodschap. Oké, we zomaar in. Juist. Niet over. Oh, niet over, sorry. Juist. Pero, een mes is te connectar met mensagem de Etresangel. Maar op hetzelfde moment, hij heeft een connectie met de boodschap van de drie engelen. Dus lo que een mensagem de Etresangel tingo asi dembo y de otro ende. Omdat wat de boodschap van de drie engelen moet doen in ons en ook bij andere mensen, En não vira possível se você skip e reforma pro saúde. kan niet mogelijk worden als wij overslaan de Maar gezondheidsreform. avendia, gente de bisa ai, que coitinho de vergo mi salvação. En soms denk je, wat heeft dat te maken met mijn redding? Salvação de den Cristo, então den que assim come kiko of que assim bebe kiko. Een redding is in Jezus. Het is niet dat ik dit niet eet of dit wel eet. Pero carabong, Jesus abim para nos victoria riba pica. Maar laten we herinneren dat Jezus is hier gekomen om ons overwinning te geven over de Zonde, zonde. Pero pa edunavo victoria riba cada pica. Maar om overwinning te geven op elke zonde. Pero e costa misana onda dingen mente. Waar beginnen? Waar beginnen de dingen? In onze gedachten. Awosi e mente te débil. Maar als onze gedachten zwak zijn, Com eta se toma decisão para Cristo. hoe kan die
hoe zeggen de, Ja. ja, beslissen nemen voor Jezus. Dus het commissa ne reforma pro salu. Dat begint bij de Dus gezondheidsreform. e prome instruction tava data no dunele bibida nin binha ni bibida sterki. De eerste instructie was, je geeft die kind geen sterke drank. Sorry. Neem geen sterke drank. Ja. E no come nada impuro. En geen onreine dingen eten. Nou, lá me zouden no solamente pa ora Juan nanse, Niet alleen als Johannes zou geboren, pero prome que nanse. maar voordat hij zou So geboren. di kong lo que mama come, Omdat wat, you dan de come. omdat wat de moeder eet, dan eet de baby ook. Lo que you mama bebe, you dan de bebe. Wat de moeder drinkt, dan drinkt de baby ook. Que me eure e mama tambe meestera pratica e reforma pro salu. Dus de moeder moest ook de gezondheidsreform oefenen. Abo voor die onder is datzelfde wing. Voor die onder is datzelfde wing. Van waar komt die zaadcel inderdaad? Voor die hombre toch? Van de man toch? Que me eure e tata e tam met die pratica. Dus moet de vader ook in praktijk brengen? So is datzelfde met die kwaliteit. Omdat de zaadcel moet wel van kwaliteit zijn. Dus de outra palavra, den e cas de família e reforma pro salu, meester waardoet, laat me zeggen, tenen na cuenta, meester praktike. Dus in de hele gezin moet de gezondheidsreform in praktijk gebracht Que worden. men die etata manoa no por avisa aan ja, pero te you, no tami toch. Dus Manoach kon zeggen, het is het kind, maar niet ik. La me seguirán mi galinha no, so te you, te suntami. Dus laat me verder gaan met mijn kip eten, omdat het is niet ik, het is het kind. No, tour 3, 5 vezes. Nee, alle drie moeten het doen. Ok, we zijn met Josué avisa para lo que te trata a mí y mi casa, nos lo sirve Señor. Daarom heeft Joshua gezegd, wat het betreft mij en mijn gezin, wij zullen God dienen. Ok, wake sequência. Laten we de sequentie zien. Dus Jesus, ora of laat me zeggen, ora Jesus a passa e prova die appetit, Wanneer Jezus de beproeving van eten heeft bereikt, of onde ela vai después? waar is hij gegaan? Nou, onde ela vai después? Waar is hij naartoe gegaan? Lucas 4, Lucas 4, versículo 18. vers 18. Ela começa a predicar na onda, Waar begon hij te prediken? dinge tempel. In de tempel. Maar en no vai predicar promes sin pasetes de appetit. Dus hij is niet eerst gaan prediken Versículo voordat hij 16. de toets heeft meegemaakt. Juist, den 4:16 wat bisa het arriba un dia di sábado, nós tudo conhece texto. Ela vai den tempel, ela lanta para palesa. We weten in Lucas 4, 16, we Juist. kennen die Bijbeltekst. Hij stond daarop, hij was in de tempel, hij stond daarop. Correct. Então na doen een boekje die Isaías, ela lanta para ela descer. Dat, ze hebben hem het boek van Jesaja gegeven en daar begon hij vanuit lezen. Juist. Dus kijk ela passa pro me. Wat heeft appetit. Wat heeft hij eerst meegemaakt? Over eten, Juist. appetiet. Cabelo aí voor. Pero en mestra passa test. Hij moest De het forma pro salu, caba e por bij libera ainda. Balece, Hij moest eerst de test van de gezondheidsreform meemaken en daarna kon hij naar gaan prediken. Chap, dos. Die lampi. Gezondheids. Ja. Oké, laten we lagay na. Okay. Bom, tanala, lagay na andame. Dus de revolution je 4 minuten bij lese. Wat mira kiko ta nos mission. In Openbaring 18:4 kunnen we lezen wat is onze missie. Para liberar gente, mesmo com Samsung, nuestra liberar pueblo. Om mensen te bevrijden. Zoals Simpson heeft gedaan. Juist, en toen we mira kinanang Juan Lucas. Tambe, a word je na com Espírito Santo voor die na onda.
Lucas 1:15. For die barrica, mas foi ding ik kon começar no depois. Hoe is Johannes voorbereid? Vanaf het buik van de moeder. Que men die inamo de mira ku prome que la nanse tepe começa a predicar ku tu conai de forma pro salu prome. Voordat Johannes werd geboren, is de gezondheidsreform al begonnen. Ok. Voordat hij geboren was. Juist. Dus nós mira quão importante eta ave mi romanos ti maku, nós não pos skip ekoi. Hebben jullie gezien hoe belangrijk dat we dit niet kunnen skippen of overslaan? Juist. Que men sitting pueblo ribe mundo que eigenlijk começa de voorbeeld aan ons. Als er moet een volk hier op deze aarde zijn, om een voorbeeld te geven, dan zijn wij ons. Dus nós tinha Dat zijn mensagem, wij, do. bedoel ik. Nós tinha boekje nang. We hebben de boeken, Nós tinha mensagem. we hebben het boodschap. Pero ta parse timbe ku outro ende na ifo, ta praktike mas melhor nós. Maar het lijkt dat de mensen daarbuiten het beter in praktijk brengen dan wij zelf. Dus je zei te doen ons een mensagem. Wat ik hoor Jesus die, si bosse no papia, quem lo papia? En dat geeft ons, Piedra, dus piedra nanda papiando. en dat geeft ons een boodschap. En dat is, wat heeft Jezus gezegd? Als jullie niet spreken, wie gaat spreken? De stenen zullen spreken. Want de euro nos vai mira di con Jesus avisa que prostituta nang e ladrona lo drenta prome con nos. En daarom zullen we zien waarom Jezus heeft gezegd dat de prostitueeën en de dieven zullen als eerste binnengaan in de hemel. Que menos tincos di confessar no Senhor ao. Dus vandaag hebben we wat te opbiechten bij de Heer. Nós temos de conversar com o Senhor, perdonar-nos de descuidar e obra de reforma para o saúde que vai dar nós aqui. We moeten bij de Heer opbiechten en zeggen, vragen voor vergiffenis dat wij het boodschap van de gezondheidsreform hebben nagelaten. Wacht, wat ponderen we met cultuur en força com Samson dat ding. Je vraagt jezelf met alle kracht dat Simson had. Toch ainda e não livre e pueblo voor je Filisteus. Toch heeft hij het volk van Israël niet kunnen bevrijden van de Filisteeën. Cultuur mensagem que nós temos como adventistas de dia. Alle boodschappen die wij tegenwoordig hebben als Adventisten. Nós não podemos liberar gente voor die Babilônia 13 aqui não. We kunnen mensen niet uit Babylonië bevrijden om hier naartoe te Segundo brengen. tempo daarbij, nós somos amigo de Babilônia. De tijd gaat voorbij en wij worden vrienden met Babylonië. Pensando que assim nós lo ganhamos não. Denken dat we op die manier kunnen we hun winnen. Nós queremos turcos para skip e obra e prome passo. Wij doen van alles om de eerste stap over te slaan. Meneer Pablo dice kende nan barrica tan aan Dios. Zoals Paulus zei, dat hun buik is hun God. Waar que de bisa ding e boekje aqui, The Southern Watchman. Laten we kijken wat wordt gezegd in dit boek. De bisa the work of John e obra de Juan Bautista e obra de Snango de Viva de último dia aqui, da bai di lante de espírito e poder de Elias, pa lanta, pa spierta e hende nang for di nang empathy. De corre palavra no pavimento. En de bisa in many itading hopi maneira e mescos. De bisa obra his work is su obra ta tipo de obra com mester guarda-se ding e era aqui. De bisa Cristo lobini of Cristo lobin pa di dos via pa husga e mundo aqui de justiça. Que men kiko e obra com nós tinguasi ta obra similar. Wat is de werk dat wij moeten doen? Hetzelfde werk. Oké, Volgens wat op de Sí. scherm staat. Anto kung Juan Kumisa, Hoe is Johannes begonnen? con su maior mestre eduqueerd in je prome, Hoe moesten de ouders van hem opleiden? e não por a bula bij als su obra sim passa e prome fase prome. Hij kon niet zijn werk gaan doen voordat hij de eerste stap ging doen. Laat me guarda rato aqui não. Ora wak nós te vivando dingen obra final que Deus te vai ser gracia. Oké, ik wil even hier stilstaan. Wij leven nu in de laatste tijd. In de laatste tijd de werk die moet gedaan worden. Ok, dus de outra palavra, se nós wak onde Jesus está atualmente de lugar, dingen santuário. Als we met andere woorden zien
Waar Jezus staat op dit moment in de heiligdom. tá em lugar santíssimo. Hij staat in de heilige der heiligen. Waar carne estava te worden oferecida bij altaar na onda. Vlees werd op de altaar opgeofferd waar? Em qual parte do santuário? In welke deel van de heiligdom werd het vlees geofferd? Ding e? Vooraan, oké. In Ding de, e ja, cura. in de eerste, in de Juist. voorgang. Ding e cura, ding e atrio. Ja, in de voorgang. Para perdão de picar. Om vergiffenis van de zonden. Pero oké, Jesus vincava. Maar nu Jezus is gekomen. Tela muri, tela ressuscitata, tela bij sindana mandreci dietata. Tot hij is gestorven, hij is opgestaan. Hij zit nu aan de rechterkant van zijn Dus vader. Jesus não tem altar mais. Dus Jezus is niet bij de offeraltaar. In caminho carne te worden oferecer. Waar de vlees werd geofferd. Pero este é o lugar santíssimo. Maar hij is wel in de plek van de heilige der heiligen. Camina em manata. Waar de manna staat. E bara de Aaron. Waar de staf van E Aaron 10 is. mandamentos dan. De 10 geboden. Dus camina etai. Não Waar- tinha coi. Waar hij staat, is zulke dingen er niet. Dus inang de 100% reforma pro salu. Ding e lugar santíssimo. Daar is 100% gezondheidsreform in de heiligdom. Awan lubida, prometo mi tempo termina. En voordat onze tijd voorbij gaat, Daí você sabe que Deus te sunga de ajuda nos vence. Em qualquer coisa. ik wil jullie wat zeggen. God is degene die ons gaat bijstaan om te kunnen elke ding te overwinnen. Passo é nota fácil, verdade. Omdat het is inderdaad niet makkelijk. Apetite, não um gosto fácil. Appetiet of, hoe moet ik zeggen, appetiet of de honger is niet makkelijk. Juist, é nota fácil. Het is niet makkelijk. É nota... Não sai pero não está... Toch, last to be. We weten het wel, maar echt, het is lastig. Eetlust. Eetlust, ja. Juist. Pero essa que sim me avisa, em Judas versículo 24. En Judas, vers 24. So wakke te visa. A warna é sunkuta poderoso para guardar vosso de trompeca e hasi vosso para sem culpa de presença de sua glória com gran alegria na e único Deus, nosso Salvador, por meio de Jesus Cristo, nosso Senhor, seja glória, majestade, domínio e autoridade, prometo todo tempo e agora e para sempre. Amém. Dat Dus. vinden we in Judas 24. Juist. E 25. En toen de En wisten ons, 25. que Deus te sungo te bij als nos para. Dus volgens Judas, God is degene die ons gaat staan. Juist. Laten staan. Dus, apesar que porta lucha, Ondanks dat het een grote strijd is. para nós tour, Voor ons allemaal. para mim também, Voor mij ook. pero nós temos que dar cara que Deus por dona nossa força, basta nos que, para vencer. Maar we moeten wel altijd herinneren dat God geeft ons de kracht om te kunnen overwinnen. Als wij het willen. Hè? Sim, so cara bom, wak. Este sungo te bij doen hebben poder, Omdat herinneren dat Hij is degene die ons de kracht gaat geven. pero este puntravo si boque. Maar Hij vraagt of je het wil. Ok, mas je tinha força gava. Hij heeft de kracht al. Esta clapa do nave gava. Hij is er klaar om aan jou te E geven. pergunta tá, abo mes que coi? Maar het vraag is, wil jij het zelf? Do bibe, contesta tá, Senhor, ainda não. Omdat meestal het antwoord is, heren, nog steeds niet. Sim, me saque de bongo tu co, pero Ik weet dat het goed is, maar even wachten, even wachten. Lá me cabe dar paar crente bola, ou aqui em kermis, lá me dar paar oliebol pro me. Hij zegt, laat me eerst een paar krentenbollen even eten. Ah, com suco blanco, rivaje. Ja, een beetje witte suiker erop. Lá me dar mané 2 sacos, mas senhor, esse 2 sacos niet de laatste. Nog 2 zakken krentenbol, heren. Nog 2 zakken. Zitten nos, hè? Hinde. Dat zijn wij, mensen, hè? Pero de visa, John Olibol.
Oliebol, jen zeta. Ja, die zuster zegt krentenbollen is niet slecht. De oliebollen, die zit vol Eu vet. acho que depois zeta slecht of não, pero hoje nós vamos ver de oliebol, We dat praten, bola de zeta. ja, de oliebol zit helemaal onder de olie. Ja, we Ja. zeggen ja, maar oliebol. Ja, oliebol. Boli zeta. Oké, waar que de visa genang. John separate himself, dus Juan a separação mesmo voor die amigo nang, e também voor die vida lujoso. Ito bisa é simplicidade em seu vestimento. A mim diz wantura e mi tempo vai, pero hasta e reforma absoluta hasta de nos vestimento também. Gezondheidsreform heeft ook te maken met onze manier van kleden. Oké, we também tem tinde ver, depende que você veste, e tinde ver com a saúde. Dat heeft ook te maken met de manier van kleden, omdat dat heeft ook te maken met je gezondheid. Dus Juan dat een tipo de tela dat veste. Dus Johannes had een soort stof die hij ermee kleedde. Oké, dus het hebben we dat die eigenlijk daarmee kabei die kameel meneer de wisse ginang. Ja, volgens de Bijbel was het stof gemaakt van kamelenharen. Pero de wisse ginang tava dat een repreensão para extravagância aku priester nang judeu tava de beeste. Eigenlijk, het was... Rebuke. Een berisping. Ja. Een berisping tegen de kleden van de fariseeën. Juist, e também o pueblo em general. En ook voor het hele volk. Su dieta, ok, puramente vegetal, ok, maneira de ensinar e também loctos com um tipo de bonche e também lá me wild honey, dus honing também, de monde lá onde me assine, tava repreensão para indulgência de apetito e também glotoneria também, o turca minda tava prevalecer. Itu bisa gran tópico aqui de reforma mister wordo agita e mente de público mister wordo aroused, stir também de bisa ko na pavimento dus e mister wordo a mister lantene foi sonho de área aí. Itu bisa temperança de turcos mister ta conectar com o mensagem para bira e hende nang of gibanang na Dios e kita na for di ng idolatria, ng golosidad e também ng extravagância de investimento e outra coisa. Loteria. Yes. E ito sige bisa, self-denial, aqui na ng humility, dus, dus, eningamento de ami, humildade e temperança te requerir de justo, quem de Deus especialmente te guia e bendicionar, de essa que me se guardo apresentar na pueblo e de contraste na extravagância e coisa que destruir saúde e hábito nang e também esnango da viva de tempo aqui de generar. Deus a mostra que reforma pro saúde da sina acerca conectar com a mensagem de três ângulos, mas coisa que curva, mas coisa que man tana e curva. Kaya nós mira manos estima lo misa Juan eigenlijk apresenta den su mensaje e reforma pro saúde. Zoals we zien, wat we hebben daarnet gelezen, we zien dat Johannes heeft de gezondheidsreform gepresenteerd in zijn boodschappen. Nós mira koi? Hebben jullie dat gezien? Nós queremos que de nosso awe como adventista te apresentar koi. En dan denken we dat wij alleen als adventisten dat wij dat presenteren of brengt. So corabon, Juan me está preparando para a primeira venida e den meeste in reforma pro saúde. Dus laten we goed denken, Johannes moest de mensen voorbereiden voor de eerste komst van Jezus. En inderdaad moest hij ook de gezondheidsreform ook doorgeven. De meeste cosas, maar onze kabile se voi, dat conta para nós den segunda venida, que nós está esperando. En op dezelfde manier, zoals we hebben daarnet gelezen,
telt ook voor ons voor de tweede wederkomst van Jezus. Juist. Dus, we zeiden moesten ons uit met de skip een paar te kinaan. Dus, het moesten ons beginnen bij Om terug te komen. we zijn ons voor comprender die kon Samsung, Sumama, Sutata, meester prepara Samsung, die e forma prome que por liberar Israël. En daarom begrijpen we waarom de ouders van Simson moesten op die manier handelen en doen om Simson te voorbereiden voor de bevrijding van het volk. Juist. Para sombra, Israël desobedecer Deus, hasta dingen party aqui, die reforma pro solu, e sobre Omdat outra kona. het volk van Israël hadden ook in dit gedeelte God ongehoorzaam. Oké. Dus eure wanneer ze meer kinanang, Zoals we zien. Kiko ahiba Israël, zie. Zie, Kiko ahiba Israël eigenlijk. Zie. Será sin maldad en vista de Dios. Entonces, está cambiando, pero ok. Next slide, mami. De keren stuur bij rondaf, mirando de tempo. Oké, we moeten even gaan Te pega, afronden, minsa. gezien de tijd. Bire pa yo, bire next. Yan de slide van yung swak Kiko ita. Dan denk ik de bezig né? Dus eure miro man estima ja, logicamente mensaje nos lo tengo continuar também outro vez. Dus Dus mijn- par dos. Dus mijn Oké. geliefde broeder en zuster, we moeten deze boodschap Super blijven dos. vertellen, doorgeven. Juist, nós temos bem coisa par dos também de como, nós temos hoop como de cover. Dus we moeten deel 2 gaan, ook gaan doen, omdat we hebben heel veel wat te vertellen. Juist. Que me eure nós temos aqui nan tantenco e coisa não tá cambiando, me tele se fe aqui nan. Dus door ko de Israël inteiro, dus door die apostasia, een handje of een apostasia grande dentro de Israël, Omdat er een grote apostasie was in het volk van God. Deus permitinang worden, misa kaibou die na inimigo. Heeft God gepermitteerd om hun te laten vallen onder de handen van hun vijanden. Juist, a vida mesmo gos. Vandaag is hetzelfde. Dus ik bakere Deus a cambia, Denken jullie dat God is veranderd? omdat Deus tem mesmo Deus ave ayer e para toda eternidade. Is God niet hetzelfde van gisteren, vandaag en voor morgen en voor de eeuwigheid? Tem mesmo Deus nos sirve, então verá over la cambia kan die caminda. We aanbidden dezelfde God, of is die veranderd? Que me ave si eta abseta turcos, pero tempo ya sin da tuma gos. Dus vandaag accepteert God alles en in die tijd accepteerde hij niets. Dus ave de mesmo como irmãos estimate, coito passando conosco ave como pueblo. Vandaag is hetzelfde. En dat is wat vandaag in onze volk gebeurt. Wat in die tijd gebeurde. Oké, dus het is zeker bezig en adorador não fiel a continuar para adorar Deus e para exclamar eigenlijk naar je para liberação de Israël. Dus de ware aanbidders die gingen die gingen smeken Juist. voor de bevrijding van het volk. Oké, dus jammer que não consigo dingen parte e pero het conectar com Ezequiel 9 também versículo 13 en adelante. Jammer dat we kunnen niet verder met deze stukje, maar het heeft een connectie met Ezekiel hoofdstuk 9 vers 3. Sim. Dus in naam van de mira mans te maken, sempre bij ding toer en multitude die apostasie dat in de Israël. Zoals we zien in alle tijden van volk van Israël in de apostasie. Toch Dios het een remanente fiel e denk dat we dat adore. Er was toch een kleine groep die trouw was aan God. Ato nang dat we de exclamen naar Dios pature koning dat tumaloga. En hun waren degene die smeken voor alle dingen die plaatsnemen in het volk. E pa causa die is nang e grupito En door die kleine groep Dios alaga uno nanse e de caso de Samson. heeft God iemand laten geboren in die groep en dat was Simson. Sim, você sei dat in ons kora tamberiba het tempo di Lot com Abraham. Ora com Deus bisele que também destruir Sodoma e Gomorra. Dat laat ons denken ook aan Lot en Abraham. Toen God tegen Abraham heeft gezegd dat ze zou Sodoma en
Gomorra verwoesten. Juist. En toen Deus encontrou, ok, se tem tanto, Abraham disse, e como vai destruir? Se tem tanto, logo spare lugar. Deus disse ele, ok, não tem. Abraham vroeg aan God, waarom gaat het, die steden verwoesten? En als het bepaalde mensen waren, zou je dat toch de steden besparen? Pero não estava de tem. Maar er waren niet. Dus we zien dat ook Deus mestra destruir Sodoma e Gomorra. En op die manier moest God toch Sodoma en Gomorra vernietigen. Ok, van rond af die forma aqui. Laten we het op deze manier afronden. Deus e orelhamos que Lucas 1:17, nós Laten vamos rond af. we Lucas 1:17 pakken. Então nós mira aqui que nós chamada ave. Zodat we vandaag kunnen zien wat is onze roeping Como vandaag. povo de Deus, Het volk van God. eta bisa eta é que tá vai delante de Deus do espírito e poder de Elias para restaurar o coração de etata na Yunang e desobedecido na atitude e justo nan para assim formar pueblo bom preparar para Senhor. Ave, meu irmão estimado. Vandaag, mijn geliefde broers en zusters. Nós que ajuda forma pueblo bom preparar para Senhor. Willen we een goede groep vormen die goed voorbereid is voor de Heer. Para bom, nós não por worden bom preparar se nós skip e promessa. Luister goed, we kunnen niet goed voorbereid zijn als wij de eerste stap overslaan. E nós lá desejar para ao menos o último stap. É para colme te promet. We zouden willen dat het zou de laatste stap zijn, maar nee, het is helaas de eerste stap. Eu sabe que é problema para nós tudo. Ik weet dat dit een groot probleem is voor ons allemaal. Ja, nós mesmo tá gewoon sincero, é nós tudo su struggle. We moeten eerlijk zijn, het is een grote strijd voor ons allemaal. Pero Deus te vise nang mi que começa go. Maar God zal beginnen met ons. Hij zal ons helpen. Domina ekoi, nós para dominar tudo sobre a coisa. Als we dat kunnen beheersen, dan kunnen we alles beheersen. E nan Deus que começa. Daar gaat God beginnen. É pergunta de Senhor, tá? A mim tá ready, bota ready. Het vraag van God is, ik ben klaar. Ben je klaar? A mim tá clapa do nave graça para vencer. Ik ben klaar om je de gratie te geven voor de overwinning. Ok? Wil je? Ok, liberar o pueblo que está em Babilônia, de Wil- verdade. Wil je het volk bevrijden van de Babylonische? Gostima alma de verdade. Hou je echt van de zielen? Of melhor gezegd, gostima bomes alma de verdade. Beter gezegd, hou je echt van de zielen? Dunami bo, Van je eigen ziel? Geef me Nee. je ziel. nam een chance controlar o apetite. Geef me een kans om jouw eetlust te controleren. Nam een chance de rende bo caixa cozinha para invadir ding. Geef me een kans om in je keukenkast te gaan om te kijken wat je hebt. Nam de rende bo fichidel van mitam be wak dunam een paritep. Geef me de kans om in je koelkast te gaan en jou een paar tips te geven. Senhor te Adviezen. pondra. Dat is wat God wil ons laten zien. Laten we bidden. Vamos reza. Dada de amor, Vader in de hemel, a você, Senhor, que te aqui não mestre waro cobrir ave. u weet dat we tot hier kunnen we even bespreken. E pensei, Senhor Deus, que lo qual que wordo bisa, Senhor, e lesa demo palavra, mestre suficiente para nos betrare baje. Wat we hebben in uw woord besproken is genoeg om erover te gaan werken. Senhor, nós te sincero e não te fácil para nós, Senhor. Vader, we zijn eerlijk en u spreekt tegen ons. Hope bia nos que é verdade, pero это domina nos toch al final. We weten het waarheid, maar toch worden we overheersers. Pero Senhor, nós lemos demo palavra de Judas 24 e 25. We hebben in uw woord gelezen in Judas 24, 25. Que ave tem tur poder para nos para. Dat u heeft de kracht en macht om ons te laten stoppen. Dus nós ari para ave que problema não tá na ave, sino na nós mesmos.
zien wij vandaag dat het probleem zit niet in u, maar in ons. Pero Señor, ayúdanos hasta de nuestra decisión que nos tengo que tomar. Daarom vragen we om ons te helpen zelf in de beslissingen die wij moeten nemen. Eso no está débil, Señor. Omdat we zijn zwak, Sin fuerza. zonder macht, Nos zonder que- kracht. Pero es naturaleza que te cansa, ¿no, Señor? Deze natuurlijke leven die we hebben, maakt ons moe. Pero Señor, ayúdanos toch que nos porta vencedora. Maar help ons toch zodat wij overwinnaars mogen zijn. Nos agradecemos, Señor, por ave para la invitación. We danken u voor uw uitnodiging vandaag. O ave, Señor, nos tiene oportunidad nueva para comenzar con. We hebben een nieuwe gelegenheid om opnieuw te beginnen met u. Ja, es cada vez, Señor, que nos que comer algo o beber algo no está agradable, dat nos corte el tema ya. Als we elke keer iets gaan eten dat niet in uw ogen goed zijn, help om ons deze thema te herinneren. Esa que nos pide tata en el nombre de Cristo Jesús. Dit vragen we in de naam van onze lieve Heer Jezus. Amén. Amen. Yes. Okay. Nos está agradecido, brother Stephen, por su bonita mensaje que él ha dado a nos. Nos está cantando los dos últimos canticos. Nos pide para tu gente la para, nos está canta 348 Iglesia Su Fundeshi. 348 Iglesia Su Fundeshi. Ja? Oké. Nos tours Tiniele? Vou cantar. Iglesia Su Fundeshi da Cristo no Señor. Esta su creación limpiada en su poder. De su sangre la cumple. Su Salvador, su vida la duna eta Señor y Rey, elegido tu nación, tojuna terarón, eta muestra salvación, un Dios, un fe, un ley. Un hombre suelta honra, Jesús hasta timón. Escritura ta su guía, siempre ta queda. Más que mundo ta odie, está para firme. Aunque contra su barranca, fiel siempre está queda, cuidando es nandije, de hora lágrima, pa siempre a pasar. Dentro su tribulación, peligar y lucha, esta queda esperando su gran liberación. De hora de gloria, su premio lejaña. Iglesia por luchando, lotada en su mansión. Esa parceira, para nos cabeça, estada de amor, danke Senhor, para turcos que nos por bem junto a ave, para sinar lavabo, rabo, sim, mais de boa palavra, e Senhor, não que queira até aqui, haga-nos para nos por prática cada coisa que nos escuta, foi começo, até na final de serviço,
según que nos vai casco, nos por reflejar e ves aqui não. Danke Deus, nos agradecemos em nome de Jesus. Amém. Amém. Nós também cantamos o slotlied, que está 626, mas já pronto nós lo vai cantar. 626. Mas já pronto, ok. Outro slide? Sim. Láganos canta para nos por regocijar, de un pronto nos lo vai nos car. Y anoche lo acaba de eterno día, de un pronto nos lo vai nos cas. Masha pronto sí, nos lo cruza el amar. Nos lo contra fin, un mal uno por mí. Mas ya pronto nos lo vai nos cas. Nos lo hace obra cutímpanos así, mas ya pronto nos lo vai nos cas. Y es gracia en Dios, fuerza lo donarnos, de un pronto nos lo vai nos cas. Masha pronto sí, nos lo cruza el amar. Nos lo contra el fin, un mal uno por mí. Masha pronto nos lo vai nos cas. Brilha poço patures não cansa, mas já pronto nos lo vai nos cas. No tour de orcava de reino bom salva, mas já pronto nos lo vai nos cas. Mas já pronto sim, nos lo cruza el amar. Nos lo contra el fin, un mal uno por mí. Mas ya pronto nos lo vai nos cas. Alivio y temor, mas ya pronto nos lo vai nos cas. Via pa alegria, mas já pronto nos lo vai nos cas. Mas já pronto sim, nos lo cruza el amar. Nos lo contra el fin, un mal uno por mí. Mas já pronto nos lo vai nos cas. Nós queremos agradecer o Mana para ter a emenda presente e anúncio não está com aanstaande sábado, dus 30 de augustus, ATS luta na Igreja Boa Notícia. 6 de setembro, ATS luta na Igreja Den Bosch. E 12 de setembro, nós mira outro na locatie Land van Hoorwijk aqui, a Trobe. Passa feliz sábado verder e queda em companhia de Cristo.